Ik vind deze toch abnormaal dik. Kijk die lijnen in die wagen. Wow, what the fuck. En Les' wagen doet het weer. Kijk hem. Kijk hem. Man, deze is zo dik. Kijk dan. En dat geluid, oké dan. Oh, dat geluid. Dat is toch abnormaal, maar even serieus. Jullie weer kijken naar een gloednieuwe vlog van Diego de Sosa. Leuk dat je bent geabonneerd. En voor de mensen die nog niet geabonneerd zijn, regel het even. Het heeft eventjes geduurd voordat ik de day one vlogs klaar heb. Ik heb hier alvast de day before day one. Snap je nog? Het was zeg maar voordat day one begon, de dag ervoor. Ja? Kijk hem even en dan geniet ervan. En ik zorg ervoor dat ik de andere vlogs snel ga droppen. Dus ik denk zondag. Thanks, ciao ciao. Nou, we hebben nu net de auto's opgehaald bij de Shell. Ze zijn daar gewassen. Daarna hebben we de Rolls eventjes opgehaald bij PP in Houten. We gaan nu even de auto's brengen bij de jaarbeurs. De Rolls van Danny rijdt hier voor. De Lambo zie je daar. Even kijken, die kan je nu zien. Let op. Die rijdt daar. Gijs is met zijn RSS nu naar de jaarbus. Hij wacht daar voor de deur. En dan, dan gaan we even checken. Volgens mij zijn er aardig wat auto's al gebracht bij de jaarbus. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ik heb super veel zin in ook. Dus laten we even gaan kijken. Ik zie je zo. Nou, we zijn aangekomen hier bij de hal. Alleen ik kan nog niet naar binnen. Want ik moet nog mijn auto even wassen. Daarom mag je met mij mee. Daarom mag je met Art mee. Ja! Art is back! Back in the hood. Back in the hood! Kijk wat een dik ding hier staat, joh. Wij staan hier. Best een mooi plekje eigenlijk. Top plekje, kijk hier. Ik zal hem daar zetten, ja. Zo. Of niet? Hoe wil je hem hebben, Dan? Of zo? Oh, zo. Een hele goede avond. Het is een donderdagavond en iedereen is nu zeg maar bij Day One World of Cars alles aan het neerzetten. Maar er staan echt super dikke bakken, maar echt mega, mega vette. Natuurlijk heb je de supercars en die Ferraris en die Lambo's en die dingen. Maar deze is niet normaal, man. Deze is zo dikke. Kijk dan. En dat geluid, hoor. Kijk dan. Naar voren. Ja, zoals je ziet, hun zijn nu alles aan het neerzetten. Super gaaf. Maar deze is zo dik. Maar echt abnormaal dik. Die kleur, die banden, die white body, die vleugel. Hij is zo dik. Maar besef dat die BMW, dat is gewoon dus letterlijk een 316. Helemaal getuned alles. Hier staat het helemaal vol met. Ik weet niet, allemaal van die getunede, uber, dikke wagens. Maar ik eigenlijk heel eerlijk, zoals jullie weten, heb ik nul verstand van auto's. Maar echt letterlijk nul. Ik probeer echt wel wat dingetjes te leren. Dus ik hoop ook echt dat zeg maar, al die dingen wat hier staan, dat ze mij gaan vertellen wat het is. Ik hoop het, want ik ben zo'n leek. Maar goed, we gaan een rondje doen. En ik word nu gebeld volgens mij door Dennis. Even kijken, precies Dennis. Ja, Dennis. Dennis! Oké, ik ben al aangekomen bij hoe heet dat? Bij de jaarbus. Ja, ik ben al bij de jaarbus, ja. Ja, ja, zie ik jou hier bij de jaarbus. Yo. Hoi. Nou, Dennis is natuurlijk onderweg naar hier. Maar kijk, ik zag net een hele dikke 316 BMW. Maar kijk deze dan. Oh mijn god.
Maar die kleur is gewoon echt abnormaal. Echt super dik. Het grappige is, die spiegels die zitten hier. Dus die zitten niet daar, maar die zitten daar. Dat is toch dik? Oh, en die kleur is gewoon mega dik ook gewoon. Er staan er nog een aantal. Dit is een, ik weet niet eens. Hier ook. Ook zo'n super dikke kleur. Ah, die rode, die ken ik. Die heb ik natuurlijk bij Day One toen gezien. Die daar staat. Volgens mij rijdt daar een meid in. Een meisje rijdt daar volgens mij in. Ja, ik hoop dat ze morgen ook even wat geluid laten horen. Want volgens mij brullen die gasten zo hard. Dat is echt ongekend gewoon. Kijk, hier kun je het gewoon in van dichtbij zien. Zo'n rolkooi. Helemaal uit één stuk. Kijk dan. Bam, daar aan de carrosserie. Pap, pap, pap. Ja, kan niks mee gebeuren. Kan gewoon plankgas. En een bochiebak over de kop slaan. Gebeurt niks, denk ik. Nou, wij hebben hier ook een stand. Wij hebben geen banners en al dat soort dingen. Maar we staan gewoon hier. Represent number one crew. Danny. Die Artcar, Danny met zijn Rolls, Gijsie met zijn RSS, ik met mijn RSS en Stefan met zijn RSS. Ja, super gezellig. En ik wilde net Stefan zijn wagen starten, maar fucking alarm ging af. Sorry Steve, ik dacht ik zet hem heel eventjes even wat rechter, maar ik durf er niet meer aan te raken, man. Kijk, hé, en Les zijn wagen doet het weer. Kijk hem. Dit is de enige keer ook dat ik bij Les in zal stappen, want dat ding is zo gevaarlijk. Kijk hier, die teksten die zeggen het al, hè. Ik ga hier gewoon... Hoe moet die deur open? Oh, zo. Kijk, we gaan even bij Les in de auto zonder gekke dingen. Oh, ik heb geen klappen. Geen klappen. Neem eens stop, zo. Top, hoeft niet zo hard. Gewoon lekker relaxed. Lekker relaxed. Wil je zelf rijden? Nee, dat is goed zo. Nee. Let's go. Dat lipje van jou was ook mooi. Nee, dat is goed zo. Ga gewoon even rustig kijken naar binnen. Ik ben hier dus ook nog niet geweest. Ik ben hier al vanaf 3 uur vanmiddag en het is nu 7:30. Ben je vanaf zo laat? Ja, ik was ook vanmiddag hier. Ik zag jou nog niet meer. Oh, echt? Oh, dat is dat Enlargo collection. Oh ja, die is dik. Een soort all you need is love. Ja, zo. Hier heb je ook Dreamstream. Ja, er gebeuren gekke dingen daar hoor. Hey. Dreamstream. If ja, ja. See me rocking, don't come knocking. Kijk hier. Dit is ook vet, hè? Ja, super dik. Is echt zo vet. Mooie rap hoor. Sowieso is het wel een mooi zaaltje. Kijk, yeah. Daar staat man. Draaien. Precies de andere kant op, hè? Oh, we moeten draaien, ja. Zie je? Hij kan ook geen borden lezen, die lessen. Kijk dan! Oh. Street Race Technology. SRT. Street Race Technology. Maar dit is wel echt een gruwelijke bak, hoor, hé. Jezus. Ik moet de kap kijken, jongen. Echt zonder grijp. What the fuck? Supercharged Hemi. Heerlijk. En even, wat is dit voor wagen, hè? Dit is de Fiat Cinquecento. Uitgebouwd. Dutch Charger. Ja, dat velen hem wel kennen van Vin Diesel in de film Fast and Furious. Is dat deze? Mm-hmm. Oh, hij is dik hoor. Ah, maar dit is een nieuwe, hè? Kijk naar die console in het midden, man. Ja, maar dit is een nieuwe of wat hebben ze ermee gedaan? Dit is een oude, maar die is helemaal vernieuwd. Dus alle platen. Maar kijk die stitching. Hij is breed, andere kap erop. Stitching schaaf. Fucking hell, wat een dik ding, joh. Je voelen, man. Ja, mooi, hè? Daar wil je wel in zitten, hoor. Geen hoofdsteunen meer, weet je. Nee, ik vind dat zo dik. Ja, dus wel lekker als iemand op je klapt, weet je wel. Gewoon nek gebroken, gelijk dood. Ja, ja. Gewoon gelijk klaar. Dat dan weer wel. Hey, luister dan. Er staat hier toch een dikke Lambo. Maar die is me toch een partij opvallend. Maar zo abnormaal dik. En hij ligt zo laag op de grond. Moet je kijken. Even serieus. Wauw, kijk dan, wat een dik ding. Oh, hij heeft van die veren ook eronder volgens mij. Tech wrap, maar kijk die vinnen hier die erop zitten. Kijk dan, wat een ding joh. Als dit geen vuur blaast, dan weet ik het ook niet meer. Maar wat is dat voor dikke Aventador? Zo, hallo, ik kwam even niet op de naam, maar zo... Abnormaal dik. Het enige was ze een fout hebben gemaakt, ze hebben de stuur aan de verkeerde kant gemaakt. Ja, koop je zo'n dure wagen, zit het stuur aan de verkeerde kant. Kan toch niet? Even serieus.
Maar wel super dik ding. Kijk hem shinen dan. Wauw, zo dik. Dat is niet normaal, hè? En Largo Collector, die staat ook hier met zijn dikke, dikke Ferrari. Dat is toch niet normaal. Maar dat geluid, hoor dan. Kijk dan, dat is toch niet normaal. Kijk hier. Zo'n dik ding, hè. Oh, dat geluid. Dat is toch abnormaal, maar even serieus. Ze noemen het de Eleanor. De Eleanor. Oh, dit is van Gone, de film. Gone in 60 seconds. Gone in 60 seconds. Eleanor. Dat is deze? Dat is deze. Maar dit is niet de film, toch? Van, echt van de film, deze. Nee, dit is de GT500, dit. Kortom. Alleen in de film is het Eleanor genoemd. Dit ding, jongen. Oh. GT500. Ja. GT500 Shelby. Hij klinkt wel een beetje als die van jou, bijna. Mijn AMG klinkt een beetje Amerikaans. Ja. Ja, hè? Nou, dat scheelt niet veel, nee. Die gele jongen, die was net aan het reffen, dat ding. Een hijster. Dat is een 12 cilinder. Nee, 12 accu. Oh, 12 accu. Nou. En je zit hier. Je zit in zo'n klein dingetje hier al. En hier moet je doen. En Dennis vertelde me net dat hier de rest is gewoon motor. Maar kijk die banden dan ook. Dennis, dat is niet normaal. Dat was een keer echt bij. Wow, kijk dan. Wat een ding, joh. He? Dat hebben ze verkeerd gespeld. Dat is toch GTI? Hé? Hier staat ITG. Ja, dat is gewoon een Golf GTI. Maar ze hebben verkeerd zijn AliExpress, denk ik. Nee, geintje. Hé, maar Nigel Mansell. Wie was dat, Dennis? Formule 1, van vroeger. Hoeveel jaar geleden is dat, zeg maar? 2. Ik denk 20. 20 jaar geleden, hè? Hier moest je dus zulke corona's voor hebben, om hiermee te rijden. Ja, corona's zijn ballen. Man, kijk. En die spiegeltjes, kijk dan. Die kleine spiegeltjes. Ja, maar hier moet je ook geen grote schoenmaat hebben, hoor. Nee. Je kan niet rijden met maat 46. Nee. Hè? Kleine mannetjes. Kleine mannetjes. Van die molukkertjes, weet je wel. Maar kijk, deze is wel wat groter. Dit is wel echt wat voor een Hollander. Je begint wel echt wel serieus. Kijk dan. Hier heb je wel ruimte. Hier. Niet normaal. Hier wordt nog steeds mee gereden. Wat? Nog steeds? Hier al, deze heeft nog de Grand Prix. Het is een historische race van 2022 gereden. Oh, serieus? Echt een gaaf ding, man. Moet je kijken. Kijk dan. Ja, die is goud. Die is wel dik. Die is wel wat meer. Die lijkt al wat meer op zeg maar, de Formule 1 van nu. Qua look, hè? Dat lijkt heel raar. Oh, kijk dit dan. Dat is ook een gaaf ding, hè? Dit. Ja, deze Lotus is ook echt super dik, hoor. Dit waren de historische Lotus. Dit dan? Oh ja, ik zie het hier staan. Kijk hier. Lotus, een ouwe. Het waren in toen de tijd. Ja? Ik wil nu een Aventador zo noemen, wat dan ook. Dit was gewoon het. Dan was je baas. Was je baas. Deze lijkt een beetje van Back to the Future. Ja, dat is het niet, maar ja. Maar het is een beetje die look, toch? Dat was volgens mij die jaren 80 look, dit dan. Dat was de jaren 80. 80, hè? Ja. Gaaf hoor. En dit is wat nieuwere Lotus. Ja. En heb je hier nog zelfs zo'n motor. Helemaal carbon, hé. Helemaal carbon. Kijk dan. Wat een dik ding. Dit was... hoe heet deze film ook? Of die serie? Doek of Hazard. De doek. Dit is de doek van vroeger. Hè? Dit is de doek van vroeger. General Lee. En die had toen zo'n vlag. En eerlijk, die tijd was dit gewoon een racistische vlag, hè?
nog een auto gerept van ons. Oeh, gaan we even kijken. Maar dit was de doek van vroeger. Dukes of Hazzard. Ja, wat een gaaf ding. Ja, ik begin steeds meer die oude dingen leuk te vinden. Maar misschien omdat ik ook al bijna 40 ben. 40 klinkt oud, hè. Einde van de maand ben ik gewoon 40. Wat een oude lul. Maar zo zie ik er niet uit. Dat weet ik. Dat hoeven jullie niet te zeggen. Ik weet het gewoon. Nou, Nutrition XXL. Die staan hier ook. Deze heeft Dennis gerapt. Super gaaf ding. Zij zijn hier ook mee naar Ibiza gereden. Ja. Amsterdam naar Ibiza. Super, super, super rit hebben ze gehad. En ze hebben met die gereden. Deze niet, hè? Die STO niet, hè? Nee, niet. Nee. Maar deze is ook gruwelijk, hoor. Hey, en die BMW daar, heb je ook gerapt, hè? Ja. Ja. Die had ik toen nog gezien, ja. Kijk dan, heel dat dak is gewoon van carbon. Och. Ja, dit is wel echt een apparaat, hoor. Ik vind deze toch abnormaal dik. Kijk die lijnen in die wagen. Wow, what the fuck. Deze, ja, ik weet niet welk model dit is, maar het is een fucking dik ding. Oh, dit is een... Oh nee, staat er niet. Oh jawel, een Ferrari SP2 Monza. Wow, wat een ding, joh. Dat vind ik zo gaaf, denk ik. Dan ga ik morgen even filmen. En dit, oh deze. Wat gaaf, joh. Ik ben echt kikker. Lijkt wel een beetje Japans. Dat is de bedoeling ook. Hè? Oh, is dat ook de bedoeling? Ja, het Japanse stijl. Kijk dan, hij heeft gewoon een zwaard daar. Kijk, het is goud. En zijn stuur, super sexy. Wat is het voor auto eigenlijk? Een Dacia. Een Dacia? Ja. Hey, maar wat heb je er allemaal mee gedaan? Alles, hè? Alles? Ja, niet normaal. Heb je alles zelf gedaan? Ja, alles zelf. Dus je bent een beetje handig, Harry. Ja, ja. Heet je ook Harry? Nee. Nee, oké. Okay. Hey, maar super gaaf, man. Ja, een Dacia. Hey, kijk. Heel veel zeggen altijd over een Dacia. Weet je, Dacia. Maar dit is wel gewoon een hele dikke Dacia. Ja, ja. En die ligt letterlijk op de grond, hè. Kijk dan. Oh. Ja, maar hij moet air ride hebben. Nee. Ook. Je hebt geen air ride? Jij rijdt gewoon zo? Elke dag. Echt? Ik rijd mee elke dag. Nee, joh. Zeg ik gewoon zo. Wat een baas ben jij, bro. Die lichten ook gewoon. Maar het grappige was, ik zeg dus Japans, maar het grappige is, het was ook gewoon echt daarvan afgeleid. Maar ik bedoel, hij rijdt hier elke dag mee gewoon naar zijn werk. Dan ben je een baas. Nou, geen drempels naar zijn werk. Nee, dan heeft hij geen drempels. Nee, zeker niet. Maar wat een baas, joh. Kijk dan, die lichten ook. Ja, hij is goud. En deze rap dan, deze is wel dik, hè? Jij als rapper of rapper, is wel dik, hè? Ja, het is ook wel dik. Ook wel dik, hoor. Deze hebben we al eerder gezien een keer bij Titi Assen. Maar dat vind ik iets minder, maar ik vind dat matte gewoon. Dat glans vind ik dan niet zo mooi, maar dat matte vind ik juist wel weer mooi. Ja. Hè? Kijk, dat matte Captain America, super dik. En daar zat die andere dan. Die Avengers, ja, is een beetje glans. Ja, dat vind ik een beetje cheap ass uit. Maar nogmaals, ieder zijn ding, hè? Ieder zijn ding. Maar deze is reflective. Oh, is een reflective. Ja, dat kun je waarschijnlijk niet zien met jouw camera, maar. Oh, mijn telefoon is leeg. Is een lampje? Ja, man. Ja. En hier staan van die Nissan Skylines volgens mij. Deze ziet er ook wel mooi uit. Goed in het lakkie deze. Yo Brian. Nou, er staan meeste staan hier alleen maar auto's natuurlijk, hè. Want het is day one world of cars. Maar er staat hier een motor. Cars en motors. Oh, is het allebei? Oh, wat lul ik nou? Wat lul ik nou weer? Ja, maar dat end motors was gewoon te lang voor Instagram, dus dat hebben ze laten vallen voor Instagram. Dus Oké, dus daar heb ik het verkeerd begrepen. Maar goed, maar kijk deze dan, dat is toch niet normaal? Vroeger keek ik altijd zo'n programma. Telekids. Nee. Telekids. Ja. Nee, of wat was Villa het? Achterwerk. Discovery of zo, dat maakte ze zo'n motor. Ja? Nee. Dit is echt een dik ding, echt waar. Die familie is een beetje. Hé, hey, maar Jiro Kinno. Mr. 94. Wil je een dikke motor? Dit is hem.
En deze Bugatti ook zo dik, hè. Ja, dat is een apparaat, jongen. Dat is toch niet normaal? Kijk, hij lijkt heel klein, hè? Ja, hij lijkt heel klein, ja. Zo dik. Besef dat deze gewoon over de 400 kan. En deze is ook fully carbon gewoon, hè. Kijk dan. Over de 400. Zijn ze allemaal, hè? Zijn ze allemaal fully carbon? Oh, weet ik veel. Ze zijn allemaal carbon. Oh mijn god. Kijk, dat is zo dik. Kijk. Deze is zo fucking dik. Dit is hem, hè? Deze vind ik zo dik, hè. Maar kijk, die kit die erop zit. Ja, man. Hey, maar dit, hè, ik zag het net. Deze is... Hij is een beetje groen, volgens mij. Donkergroen. Maar deze vind ik zo dik. Donkergroen, hè? Maar die... Die wat? Zo naast deze Lambo zit staan. Ja. Lijkt die ook een beetje klein. Welke is klein? Deze. Ja, lijkt... Ja. Maar dan komt misschien... Nou, ik vind deze wel heel dik, hoor. Is het wat voor mij? Huh? Eten koeien gras? Nee, melk. Die, ik die? Ja, dat is de Lamborghini R8. Ja, ne, ja, vind ik ook dik. Dit is meer voor mij, man. Dit is meer voor mij, deze. Ja, zeker helemaal black on black. Kijk, je bent al... Ja, wel black on black, ja. Het was wel de stuur, zeker? Yes, ja. Nee, hij heeft fully carbon. Oh, nee. Nee, hij heeft ook zo. Hetzelfde stuur, ja. Heb je Diego wel eens zijn stuur in zijn nieuwe auto? Heel moeilijk zo op vlog en dan doen met zijn vingers die flippers. Hij wil het zwerden niet raken. Ah, ja. Ja, ik zweer het. Echt? Ja, ik zweer het. Daarom heb ik mijn nieuwe stuur leer in plaats van Alcantara. Ja. Ja, want bij mij is alles Alcantara binnen, dus ik wilde gewoon... ik zet mijn handen nooit op de Alcantara van mijn stuur. Nooit. Of ik moet echt... Nou trouwens, al rijd ik ook hard, dan doe ik nog steeds één hand aan het stuur en dan ook aan de bovenkant. Wel een beetje zweetklauwen. Maar ja, wel echt super dik. Absoluut. Alles staat nog onder de doek, dus morgen gaan we eventjes filmen. Morgen gaan we even filmen. Zo dik. Die R8. Wat vinden jullie van die R8? Laat even weten, wat vinden jullie van die R8? Ik vind hem echt zo dik. Maar Art, ik heb een auto voor je gefixt. Kom. Ja? Je moet, kan je even achterstevoren lopen? Ja, zo. Let's go. Ik heb een auto voor je gefixt, het is roze. Maar het is niet de roze die jij denkt te zien. Het is niet deze, het is niet Vlodder. Nee, niet deze. Nee, dit is Vlodder. Je bent te klein voor Vlodder. Ja, super dik. Maar kijk, hier staat hij. Hier staat hij. Nou, ben je klaar voor? Dit is je nieuwe wagen. Die is toch dik? Dit is wel wat voor jou, hoor. Het is wel een leuk kleur. Deze is goed, hè? Maar kijk dan. Dit is hem, hè? Ja. Nou, gefeliciteerd met je nieuwe wagen. Dankjewel. Ja. Max? Ik neem die zwarte wel vanaf. Hè? Jij neemt helemaal niks, zij neemt nu wat, ja? Jij hebt al genoeg gekocht, je hebt tegels gekocht. Planten, bakken heb je allemaal gekocht voor je huis. Weet je wat het allemaal kost? Deze is dik. Ah, gefeliciteerd, Artemie. Met je dikke, dikke Porsche. In een video. Wat zei je? Wat heb je gezien in een video? Ja. Deze auto's die hier staan, die drie. Ja. Die komen echt... Die zijn echt gebruikt in vaste koers. Welk? Deze drie. Deze drie? Deze twee. Ja. Daar heeft Vin Diesel echt ingezeten. Die heeft die auto gezien. Wie is Vin Diesel? Wie is dat? Die kleine van Day One, die Day One presenteert. Oh, JJ heet hij. Ja. JJ heeft hierin gezeten. Ja. Ja, lekker JJ. JJ. Geintje J. Nee, maar ik vind dit vooral dik om zeg maar, die films vroeger, zeg maar, met deze auto's. Bro, ik heb die misschien wel 10 keer gezien. Ik vond het zo dik. Ja, ik ook. Ik heb het niet 10 keer, maar... Nee, bro, Vin Diesel heeft hierin gezeten. Dit is de auto uit Hij de zegt gewoon bro tegen zijn dame. Ja, yo bro, yo, hey bro, fucka bro, yo. Yo zus. Hey, maar die, hey,
hij zegt het. Weet je wel waar die waar die, wat je, hij is zelfs helemaal van slag. Een legendarische auto, dit. Deze allemaal, hè. De eigenaar zeg maar, van deze auto's, die koopt alle auto's op uit die film. Uit die film. Die is aan het collecten. Zeg maar. Dus weet je wat dit waard is bij elkaar? Ja, ja. Alleen omdat... Vin Diesel, en hier heeft die ene Jesse... in die film heet die Jesse. Hij weet echt alles, hè. Super, maar dit is wel de minst waardige, want hij heeft ook de superauto. Deze van de auto's van Brian. Nee, die heeft hij wel gestaan. Die heeft wel op een auto gestaan. Oh, hij heeft volgens mij nog twee auto's gepresenteerd. Ja. Hé, maar luister, ik zie ook wat. Ik zie ook wat en dat is jouw ding. Nee, mijn ding. Nee, ik dat weet jouw ding. Gaat. Maar dat is mijn ding, vriend. Wat? Ja. Die zilveren, oh, de Elmore. Oh, dit is die, wow, deze zagen we net buiten rijden. Super dik ook. Oh, dat weet je wel wat Elmore is eigenlijk? Nou, wat is Elmore? Dit is dan een GT500. Ja? Maar de Elmore van de film was gewoon een fastback. En die is door Chip Foose eigenlijk in een recordtempo in elkaar gezet. Meerdere auto's voor meerdere series. Dus als dit de originele GT500 is, dan is die veel meer waard eigenlijk dan de Eleanor die in de film is gebruikt. Dat was gewoon een Mustang Fastback. Die is waard. Ik vind het wel super dik hoor. Wat een baaswagen. Hey, maar waar ik eigenlijk naar liep, Dennis? Ja, Black Series. Dennis? De Black Series. Dit is hem, hè? Nee, ja, welke jullie zien? Degene die ik wil gaan maken is dit hem. Ja, oké, maar dit is wel dat model, toch? Ja, absoluut. Voor mij laat kiezen tussen alle auto's. Welke dan? Deze. Dik, hè? Echt zo ziek, hè? Maar wat is dit dan? Weet je dat ding zelfs? Ja, is een andere, niet een volledig pakket. Deze auto heeft zelfs een Active Aero. Wat heeft hij? Deze heeft aan de onderkant een Active Aero systeem zitten dat boven de 150 km aan de onderkant van een vleugel naar beneden komt om nog meer downforce te veroorzaken. Meen je dit? Bij die Black Series? Ja. Een dik ding. Dit is al wel een heel dik ding. Maar deze is wel heel, heel dik. Ja, maar je hebt toch ook de R? Welke is dan de R? Is dit de R? GTR. Maar die gebruiken ze bij de Formule 1. Met dat vlaggetje, die gebruiken ze safety car bij Formule 1. Toppers, leuk dat jullie weer hebben gekeken naar mijn vlog. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze vlog. Ik ga hier nu eventjes... Wat zei je dan? Gaan we zien jullie nu? Ik ga je nu eventjes laten zien wat ik nog ga droppen van day 1, dag 1, day 1, dag 2. Check het even en dan zie ik je bij de volgende. Thanks, ciao. Wow, luister dan. Ik hoor een partij geluid. Driftgeluid, niet normaal. Driftige mensen hier buiten. Laat groter dan mijn toekomst. Die velgen die zijn abnormaal. Kijk dan. Zet je hoofd er eens naast. Oh nee, je hoofd is wel groter. Mijn ego is groot. Alles goed? Lekker, lekker. Wil je tanken? Ja, ik sta een beetje asociaal. Wil je tanken? Ja. Hè? Huh?